ik aan Mozes Forum begon, realiseerde ik me dat, want dat was echt later al in de carrière. En ik had al heel veel dingen gemaakt, dus toen dacht ik, shit, dit is wel een echte moeilijke. Daarom sta ik hier. Omdat namelijk dat gebouw, dat zou dus op dat plein en tussen de Maas en het plein staan. Er was een competitie geweest. Hoe maak je de oplossing tussen Maan en het plein? Maar het had effect op alle straten tot en met deze en de verbindingen naar het Bosstraatkwartier, onder andere. Plus, het had effect op die bewegingen van het verkeer. Ook over de brug. Dus we hebben misschien wel 12 maanden van dat hele proces niet getekend aan welk geveltje, nee, aan de berekeningen welk verkeer komt op welk moment vast te staan. Gaat vastlopen. En we hebben zelfs berekeningen toen gehad over de nieuwe bruggen. Die zouden gaan vastlopen doordat we hier iets zouden doen. Nou, dat wilden we eerst weten. Dat is totaal doorgrond. Het horizontale vlak wat hier was, wat daar aan het water lager grenst. Dat horizontale vlak is hier opeens een heuvel. Het valt misschien niemand op, maar die heuvel hebben wij moeten maken. De reden is dat hieronder het verkeer, daar heb ik het over gehad, dus het komt van alle kanten. Moet ergens naartoe. Ja, waar moeten ze naartoe? De parkeergarages in natuurlijk, dat is de eerste behoefte. Om te kunnen gaan winkelen. Dus de toekomst van de wereld in Maastricht ook hangt af van hoeveel parkeerplaatsen, hoeveel winkels en dan maken we daar een gezond nieuwe stadsconcept van. En wat ik dus moeilijk vond, is dit. Want die is vernieuwd doordat in de oorlog de brug is gebombardeerd enzovoort. 1938 was een super mooie brug. En wat je daarvan ziet zijn nog de onderdelen daarginds waar de bus nu rijdt. Het zijn overblijfsels van toen. Omdat het complex is bekend, raadhuis, kantoren, winkels. Boven en beneden in Maaiveld bleef de route hier over. En heb ik op zeker moment de stoute schoenen aangetrokken en heb ik voorstellen gemaakt om hier woningbouw te maken. Want hier was nog iets wat oud was, maar niet meer functioneerde. Dus heb ik die hele hoek hier, deze hele hoek, meegenomen. Helemaal. Als je goed kijkt, heeft de contextueel Koenen heeft geprobeerd hoog en laag en breed en smal enzovoorts allemaal in een nieuw evenwicht te brengen, zodat je niet denkt, hier is opzettelijk iets nieuws neergeplant. Hier, ik hoop dat je ziet, zelfs aan de schoorstenen die daar op de toppen staan. En de hekwerkjes, zodat die in het silhouet van de kerk hier om de hoek, Martinuskerk, passen. Als je daar gaat staan, zul je zien dat het daarin opgaat, ook in de kleur. En dat het hier in bruin weer verder aansluit bij de gevel. Nou, dan ging het over het kolossale gebouw, want het was echt super kolossaal zou het worden. Hoe je dat kunt geleden, is altijd dat de moeilijkheid. Dus ik heb zo lang gepield dat je dus via die afrondingen van de Gubbelstraat daar tot daarachter in de hoek kunt kijken. En dat je dus in die bewegingen van het publiek, daar lopen ze ook zo nu, dat niet opgehouden wordt door iets anders. Dus op een zeker moment werd gevraagd, ja, en de verlichting dan? Ja. Heb ik gezegd, ja, die mag niet aan de gebouwen, hè? Dat is best wel lastig. Dus vandaar dus dat ik een lijn heb gezocht, die midden is en ook weer niet midden. Dat is deze. Dit is illustratief voor de moeilijkheid van het hele complex, waar dit moet staan. Nou, en dus, wat je hier ziet is lijnen die schuin elkaar ontmoeten. Deze volgt de lijn van het stadhuis, deze rechterzijde. En deze wijkt. En dan moet die vorm, die moet weer aansluiten op dat hij daar ginds een nieuw hoofd maakt, een kop. Ja, een soort poort bijna. Ja, beide aspecten. Dit was een van de moeilijkste, deze, in mijn carrière. En de reden was dat men niet precies wist welke ruimte waar, welke winkel wordt dit überhaupt.
Wordt dat een Esprit? Tot het laatste moment wisten wij niet. Komt daar Sting of Esprit of wat dan ook in? Nou, begin maar even de huiskamer van de stad voor de bewoner. Hè? Wat is de huiskamer van de stad? Ja. Om die uit te leggen terwijl je niet weet wie de bewoners zijn. Super moeilijk. Zo waren er veel meer moeilijkheden. En ben ik op een zeker moment door mijn rug gegaan. Letterlijk. Ik ben in het ziekenhuis terechtgekomen. Van de inspanning. Van de mentale druk. Natuurlijk. Ja. En heb ik dus de zogenaamde hernia gehad. Heb ik in het ziekenhuis gelegen, maar omdat het probleem zo groot was en het werd gebouwd terwijl we aan het bouwen waren, werd er zelfs verbouwd. Kan die entree ook nog even dit en dat. En iemand is de hoofdverantwoordelijke, althans in oude zin vind ik dat. Tegenwoordig ziet veel anderen dat anders. Maar heb ik tijdens mijn ziekenhuisverblijf de tekeningen laten ophangen rondom mij heen en verder kunnen denken over welke oplossingen. Dus het lijkt... Want loslaten kon je toch niet zo doen? Loslaten kun je niet, want Nee, maar, indien de problematiek huizenhoog is, want het gaat over miljoenen, dit alles, het lijkt architectuur een leuke hobby, maar het gaat altijd over heel veel geld van anderen. Heel veel geld, maar ook heel veel tijd. Want als Ja. het eenmaal staat, dan zeggen ze ja. de stad voor. Is het dit nu? En alles werd nieuw. Dus ingewikkeld was het. Ik vond het ingewikkeld.